Kerkhofsadvocaten. Vertel eens in een paar zinnen wat jullie bedrijf precies doet en inhoudt. Nou, wij zijn een advocatenkantoor gericht op het ondernemingsrecht en insolventierecht. Dus wij staan vooral ondernemers bij, maar ook natuurlijk particulieren. Dat doe ik zelf ook heel veel, gewoon echtscheidingen, ook arbeidsrechtszaken natuurlijk voor de ondernemers, maar ook voor de werknemers vaak. Ja. Dat is een beetje wat wij doen. Het is een familiebedrijf, volgens mij, hè? Klopt. Hoe zit het in elkaar? Mijn opa is het in 1950 begonnen. Zo. Vervolgens heeft mijn vader het voortgezet. Ja. En toen ben ik gekomen en daarna is mijn broertje gekomen, Philippe. Oké, dus jullie zitten nu eigenlijk met 3 erin eigenlijk in de zaak. Hè? Ja. Kijk eens aan. Je bent er nu, heb je me net verteld, 5 jaar geleden ben je erin gekomen. 2013. 2013. Ja. Eigenlijk meteen na de studie, meteen het familiebedrijf ingegaan. Ja, nog even in Londen geweest en daarna ben ik begonnen, ja. Een bewuste keuze om meteen het familiebedrijf in te gaan en niet eerst bij andere bedrijven ervaring op te doen of een kijkje in de keuken van iemand anders te nemen? Ja, nou, ik heb er lang over getwijfeld, dat wel. Maar niet zozeer dat ik het familiebedrijf in wilde, want dat was wel zeker voor mij. Ja? Alleen, je komt zeg maar in Maastricht niet echt snel ergens anders dan tussen in de advocatuur dan. Ja. Dus dan moest ik al naar Amsterdam of richting Eindhoven. Ja. En toen dacht ik, ja, dan begin ik ook meteen hier. Mijn basis lag in Maastricht, dus ja, precies. Het voelde goed, dus dan meteen aan de gang. Ja. Je zegt, ik wist het al vrij snel, dus eigenlijk op je 12e stond het eigenlijk al vast. Oh, dat je... nee, dat niet. Nee, Wanneer begon het te kriebelen of begon... Ik denk tijdens mijn studie. Oké. En je krijgt het toch wel thuis al mee en je hoort over rechtszaken en dat soort dingen. Ja. En dan begint het toch wel een beetje te kriebelen van, dat is ook wat ik wil. Ja. Ja. Je krijgt ook op zich genoeg vrijheid om jouw ideeën en dingen los te laten. Ja, zeker. En je ziet natuurlijk wel dat ik jonger ben en andere ideeën heb dan hem vaak. Ja. En natuurlijk met Philippe erbij is staan we nog sterker. Ja. Maar hij staat er open voor en hij vindt het ook leuk om te zien hoe wij toch het kantoor op dit moment zijn aan het moderniseren. Of dingen dat je zegt van ja, god, 5 jaar geleden toen ik het bedrijf binnenstapte deden we die dingen zo. Ja, en dat zijn we nu toch echt aan het moderniseren. Of, nou, ik denk aan digitale dossiers, een digitale bibliotheek. Mijn vader was natuurlijk altijd nog van de boeken bestellen. Ja. En wij waren meteen van, ja, we moeten toch... een digitale bibliotheek hebben, de dossiers moeten digitaal. Dus op dit moment vindt er ook een grote migratie plaats. Okay. Ja. En dan 1,5 jaar geleden je broer erbij gekomen. Ja. Voelde dat echt als nog een versterking erbij? Of moet je daar dan soms weer, dat je daar op één lijn moet gaan proberen te komen? Ik denk dat we best op één lijn zitten. Ja. Natuurlijk verschil je ook van mening, maar ik denk dat we elkaar net heel erg aanvullen. Okay. Hij is heel erg gedreven, dat wel. Ja. En ik kan hem daar af en toe wat in remmen. En soms in sommige dingen denk ik ook wel eens van... Nou ja, laat het maar een beetje op zijn beloop. En dan zegt hij, nee, we moeten dit of dat. Dus wat dat betreft vullen we elkaar wel heel erg aan. Ja, okay. Ja. Lukt het jullie om een familiefeestje los te laten? Dat is bij iemand wordt 50 of 60 of bij kerst om het dan niet weer over een bepaalde zaak of dingen op kantoor te hebben? Goeie vraag. Jawel, het lukt wel. Je valt vaak ergens op terug of dan vertel je even wat er is gebeurd of over een zaak. Ja. Maar vaak is het mijn moeder die zegt, even stop. Ja. Ja. Die speelt scheidsrechter en die zegt morgen vroeg of maandag is het weer. Ja. Okay. Ja, dat is natuurlijk ook als je gepassioneerd over bent. Dan, ja, zeker. En wat dat betreft zijn mijn vader en Philippe dan, die bijten zich echt in zaken vast en die willen de beste kwaliteit leveren. Dus... Maar dat wil jij ook, neem ik aan. Ja, ik ook. Ja. Nee, natuurlijk. Maar ik hou me naast de advocatuur ook bezig met het management van het kantoor. Okay. En probeer eigenlijk de situatie, de voering eigenlijk. Ja, de bedrijfsvoering eigenlijk te optimaliseren, zodat iedereen ook echt goed zijn werk kan doen. Ja, en het maximale rendement eruit haalt qua tijd en dergelijke. Ja. Wat vind je dan in de dagelijkse werkzaamheden het gaafste aan je werk? Dat je denkt van wow, hier doe ik het voor, hier krijg ik die kick van of een vibe. Nou, dat kan natuurlijk zijn als je verdiept in een zaak of je hebt een zaak en van begin af aan denk je, ja, wat moet ik hiermee? En uiteindelijk gedurende de stukken komen of je natuurlijk meer met cliënten praat en je krijgt in één keer zo'n opening in een zaak. Ja. En dan als je een zitting hebt en je weet gewoon 100% zeker van oké, deze ga ik winnen, bij wijze van spreken.
Dat geeft me heel veel energie, maar ook van de andere kant, als ik op kantoor, hebben we nu bijvoorbeeld een lunch and learn voor cliënten, dan wel potentiële cliënten. En dat zet ik op, dat organiseer ik. Ik help de advocaten met het geven van een presentatie. Ja. En als ik dan zie dat ze daar staan te presenteren en er worden vragen gesteld en ze maken het zich helemaal eigen en ze staan daar, daar krijg ik ook wel echt energie van. Dat je je team eigenlijk ziet groeien ook. Ja. En een gaaf moment lijkt mij gewoon als een rechter zegt, uw cliënt heeft gewonnen, niet? Ja, dat is zo, nee? Of valt dat Jawel, ja, zeker. En vooral als het een zaak is waar, je hebt natuurlijk ook wel zaken waar een beetje onrecht in zit, of voor je cliënt dan. Ja. En als je daar dan een doorgang in vindt en echt op een gegeven moment spijkers met koppen kan slaan, zeg maar, dan geeft dat wel echt energie. Okay. Jullie bedrijf ligt dus al tientallen jaren in Maastricht. Ooit ambitie om te zeggen, nou, we gaan ook eens een vestiging erbij openen in de Randstad of Utrecht of Den Haag? Of... Randstad, dat is nog wellicht ooit. Maar we hebben nog een kantoor in Heerlen nu. Ja, klopt. En we hebben wel als doel gesteld dat we binnen nu en een aantal jaar toch een vestiging in Eindhoven willen openen. Oké. Ja. En wat zijn dan de beweegredenen daarvoor? Is Limburg te klein of ligt daar nog gewoon groeipotentieel? Ja. Of, ja, dat is wel onze insteek. Ja, en ik denk ook veel bedrijven verplaatsen zich richting het noorden, Randstad, Eindhoven. Veel andere sectoren hebben enorm last om goed personeel, goede krachten te vinden. Hoe zit dat bij jullie in de advocatuur? Als jij wilt groeien en je wilt Eindhoven opstarten, je plaatst een vacature in het Eindhovens Dagblad, dan heb je er morgen 10 goede advocaten zitten? Of hoe gaat dat bij jullie? Ik denk dat als advocaten eenmaal op een plek zitten, inderdaad, dat het moeilijk is om goede advocaten te vinden. Maar het is, ik denk ook afhankelijk van wat je hun aanbiedt. En Philippe en ik willen in de toekomst met meerdere advocaten gewoon gezamenlijk gaan werken richting hoe we dat gaan indelen. Dat weet ik dan ook niet. Nee. Maar dus ik denk wel dat je advocaten wel iets, of tenminste, we praten nu over advocaten, iets moet bieden. Ja. Om ze aan je te binden en om aantrekkelijk te zijn als bedrijf. Eindhoven zeg je al. Maastricht en Heerlen heb je natuurlijk ook twee grenzen die dichtbij liggen. Is het makkelijk om iets over de grens te doen? Het is natuurlijk een heel andere wetgeving. Doen jullie daar al dingen mee? Hoe gebruik je de buurlanden, om het zo maar te zeggen? We hebben toevallig onlangs onze German Desk geopend. En daar hebben we nu ook een Duits-Nederlandse advocaat voor. Dus dat begint nu een beetje te lopen. Ja. En daar vindt ook weer begeleiding bij iemand die weet wat je dan toe moet gaan in Duitsland. Want daar heb je ook weer allemaal netwerkbijeenkomsten om je daar een beetje op de markt te positioneren. Dus daar zijn we nu mee bezig. Denk je nu wel eens soms van, niet elke dag, maar god, als ik nu geen advocaat was geworden, dan zie ik mezelf wel dit of dit doen. Ja, daar heb ik wel zo van nagedacht. Ik had ook graag psychologie willen studeren. Maar ik moet zeggen, nu heb je toch wel, als je met het ondernemen bezig bent, je hebt ook te maken met personeel, met HR-zaken. Het is eigenlijk een brede tak van sport waar ik op dit moment mee bezig ben. Ja. Dus wat dat betreft heb ik nu wel en de advocatuur en het management, wat ik leuk vind om te doen. Toch de personeelszaken, wat ook weer een beetje psychologie is, communiceren. Ja. Dus je hebt het ook stiekem een beetje erbij. Ja? Althans, in sommige zaken kan ik me best voorstellen dat je ook een cliënt, ik zeg niet helemaal psychologisch moet begeleiden, maar je moet hem toch een beetje in goede banen leiden. Ja, dat ook. En vooral in persoon- en familierecht, daar zit heel veel emotie in. Dus daar merk je ook, je moet wel, niet iedereen is voor dat rechtsgebied weggelegd. Want daar zit heel veel emotie in, dat moet je filteren. Je moet soms mensen op hun gemak stellen. Dus daar komt het ook wel bij kijken. Dan moet je echt een beetje mensenmens zijn. Ja. Stel, iemand wil nu ook als ondernemer beginnen in de advocatuur. Wat stel je hem of haar voor als tip van, denk zeker hieraan als ik zelf terugkijk op mijn afgelopen 5 jaar? Dan denk ik dat het belangrijk is dat je in een onderneming je verdiept, of in ieder geval op de hoogte bent van alle zaken die spelen. Dus niet alleen het gebied waar je mee bezig bent, dus voor mij de advocatuur, maar ook het management, de financiële zaken. Zorg denk ik dat je van
alle markten een beetje thuis bent van hetgene wat in een onderneming speelt. Ja. Net zoals een goede chef-kok nog geen goede restaurant of ondernemer is, is een goede advocaat nog niet een goede ondernemer. Nee, precies. Okay. Precies. En er komt toch wel veel bij kijken. Okay. Ja. Dankjewel voor je komst. Graag gedaan.